Het stik vertelt de verhalen van de Polen die hier wenje en wurkje. Dat met in beeld gebracht wordt door de Friese, hopelijk de Friese Havabra muziek die toch wel van Friesland steekt. Te mixen met de Poolse doensen, de polka en de mazurka, dat zijn wel de belangrijkste en de meest verneemde. Maar die met maalkoor in beeld gebracht worden hier in deze grote kosten. Het stik maakt zwaartje van meer begrip tussen de Nederlanders en de Poolse gastarbeiders. Ik wil dat de mensen naar buiten gaan met een stukje meer begrip waarom het Polen hier ontwerkt binnen en wat dat van gevolgen had voor uw omjouwing en dat ik een hele positieve bijdrage Jan ken aan uw eigen cultuur. En dat wie ik de reden dat tunker Jeroen Hartman de graag een mooi werkje voer. Hij vindt het belangrijk te laten dat de Polen het werkje. Zijn toneelstuk en zwaartje voor nog meer acceptatie. Het is hier normaal en de mensen, ja, we weten net alles. En ja, er zijn Polen met Nederlanders getrouwd en ja, er ben je die hebben bijen gekregen en die wennen hier gewoon en die ben gewoon krekkershuis. Maar er ben ik een hele hoop mensen die hebben andere gedachten erover. En het is misschien wel mooi om het zo wat meer bij elkaar te brengen. De Polen zelfs helpen met het oorleveren van de verhalen. Ze zijn wies met de plan voor het theaterstuk. I am happy that I heard about this and I think this will be big event. Succes? Success, of course. I'm sure. Vreed oer een week bedoelijk al te leren wat ik echt de Europese culturele haardstaat van 2018 wordt. Zo net, hoe komt het dan met het stuk? Nou, dan moet dit gebeuren uiteraard terug in. Het is net alleen lieerd aan culturele haardstaat. Het is wel een onderdeel van culturele haardstaat, maar ik hoop dat we het echt uitvieren kennen als het net terug is.